Je bent een tweeling. Ja. Wat voor tweeling ben je? 2-jarig. Ik ben 20, maar een ouder. Oh, dat is de oudste. Ja, hij is ook te zien, hè. Wat, Ja? ja. Hebben jullie de meeste keer je nog over koor? Of, Sommige Hier in de waardbol. Sommige wel, maar daar snap ik helemaal niks van. Verliek je net op elkaar. Toch? Ja, maar hier in de waardbol. Heb je een protte dingen waar je op een koor liep? Nee, eigenlijk niet. Nee. Helemaal niet. Nee. Maar goed, nou is er één ding waar je hem echt wel bot in verschillen. Ja. Ik ben Heerenveen supporter. En dan? Cambuur. We hebben een boomschip en het luidt aan de zeerood. En we hebben een huisje. Kom de snijn, de derby. Cambuur Heerenveen. Ben er nog spannende dagen voor je? Nee, jong, helemaal. Je shirt wel hoe het komt. Ja, hè? Daar ben ik ooit zo bij de Cambuur Sport. Nou, die sliepen er net van. Als ze verliezen. Ik lees er net wekker van. Misschien daar zou dan heel natuurlijk daar zou er wat spanning. Ja, want ik ga toch wel op televisie zien. Ik kon er net heen. Nee? Nee. Oh. Want het Heerenveen-vak is ook al uitverkocht, hè? Cambuur beziekert het nog wel, maar het smiet neert op. En Mika Noermelaars waren het 4 minuten vertierd voor de 0-2 eindstand. Wat is nou zo mooi in Heerenveen? Wat is nog zo mooi, ja. De club, Fries. Echt, ja, ik ga 30 jaar heen. Ja. Mooie club, ja. En Cambuur dan? Qua sfeer is het machtig mooi. Hoe lang komt het al bij Cambuur? Ik denk wel meer dan 20 jaar. Misschien mag ik dat net zeggen, misschien zit bij Cambuur wel meer sfeer in. Ik ben fanatieker. Oh. Ja, ik ben echt fanatieker, maar bij Heerenveen, wat is er wat gemoedelijker. Theaterpubliek bij Heerenveen. Maar nee, dat volle was er. Ja, dat vak ik er weer nog. Ik sta ze erachter. En die nog net heel best. Nee, jong. Drama. Vorige week had ik nog met Henk de Jong praat. Ik. Batterskip. Ja. En die zit helemaal zitten. Ja, hè? Ja. Die is nog positief. Ja. Oh, dat moet echt wel wat gebeuren. Ja, jong. Maar bij het Veen is het ook nog net sprankelend, hè? Nee, maar ja, de lijst wedstrijd net. Ja, nou, dan pakken we die daarin, hoe heet het, D-café. Daar zeiden wij dan ook, hè. Kunnen wij ook zeggen, pakken we de punten. Ja, hè? In je traaien. Intraaien? In je traaien. Nee. 2-0. Oh, 2-0. Nou, dus ineens weer traaien in. Ah, nee, 2-0 voor Cambuur. Komt helemaal goed. Cambuur Leeuwarden.